Lugalingagaya. Yeah. Lugalingagaya. In Europa in ongeveer 500 na Christus is het midwinterfeest vervangen door het geboortefeest van Jezus. En sinds willen Broddus en Bonifatius symboliseren advents, sterren en brandende kaarsen, het licht van de ster van Bethlehem. Daarom lezen we vandaag uit Hebreeën. Dus even kijken, hebben we 285 per maand hebben we over voor onvoorziene omstandigheden van uitgaven. 285 per maand, onvoorzien. Nou, ik weet niet hoe we daar financieel uit moeten komen in 1986. Er zit geen armslag meer in de broekriem. We hebben alles bezuinigd wat we konden bezuinigen, G en ik. We hebben de telefoon weggedaan, want we werden toch nooit opgebeld. De krant hebben we ook de deur uitgedaan, want er staat alleen maar moord en doodslag in. En enge overstromingen. Dat hoef je allemaal niet te weten, want wat word je er wijzer van? Wat we moeten weten zijn aanrijdingen en de overvallen in de buurt. En die staan ook in de gratis huis-aan-huiskrantje. Dus zo ga je dan rekenen, want daar kan ik op bezuinigen. Dus de krant weg, telefoon weg. Televisie heb ik ook weggedaan. Want er zijn alleen nog maar quizzes op de televisie. Op waar je auto's kan winnen, maar je hebt geen rijbewijs en ik heb geen rijbewijs. Dus wat zou je naar de televisie kijken? Want er zijn alleen maar quizzes waar je auto's kan winnen. Dus dat heeft ook geen zin. De radio hebben we ook weggedaan. We luisteren ook niet meer naar de radio. Het zijn alleen maar broodpiraten. En je kan toch niet meer vinden waar de echte mooie muziek zit. Dat is helemaal in de waard, dat kan je niet meer vinden. Dus radio ook weggedaan. En zo ga je maar bezuinigen. Maar je hebt dus wel betaald voor een heel jaar aan de kijk- en luistergelddienst. Dus ik heb een brief geschreven aan de kijk- en luistergelddienst. Ik heb gezegd, luister eens hier, moet je eens kijken. We hebben de televisie weggedaan dan en dan. Precies erbij, dan en dan. En de radio weggedaan dan en dan. Dus ik krijg eigenlijk nog geld terug van de kijk- en luistergelddienst. Niks opgegooid. Nee hoor. Niet teruggeschreven. We denken, zijn oude mensen, die schrijven we niet terug. Wat is het? Is het de oude mensen? Oude mensen, die krijgen geen antwoord meer. Dat is de grijze plaag, de oude mensen. Dat zijn de grijze plagen. Die mogen zich, periodiek mogen ze zich een dag gratis in elkaar laten slaan door de voetbalsupporters in de trein van de NS. Dat mogen dan de oude mensen. Ik zeg wel eens zo, als je grijs bent, dan sta je altijd rood. Begrijp je wel? Dus dat zijn die twee kleuren, dat ik daar een grap mee maak. Arie, als je grijs bent, van je altijd rood. Het is een mooie krant. Maar het is de bittere waarheid. Wat is het? Voor de mensen in welbehagen. Waar ik op de voordeur hangen, dat ze kunnen zien dat hier mensen wonen van goede wil. Kijk, daar heb je nou dus weer zoiets. Geen moet je nou eens luisteren. Je gaat de krant op de voordeur hangen. Ja. Waarom ga je dan niet door het poortje? Waarom ga je dan niet door het potje? Nou kom je door de keuken. Dus wat gebeurt er nou? Dan gaat de warmte gaat eruit en de kou komt erin. Dan ga ik hij moet naar de voordeur, dan kan hij toch door het potje omlopen. Nee, je gaat nou maar door het halletje. Dan weer door het halletje. Ja, als je nou weer naar buiten gaat, gaat de warmte weer eruit. Dan komt er weer een hap erin. Ga door het halletje en doe nou meteen die deur achter je dicht. Die man denkt dat de moleculen op mijn rug groeien. Ik moet naar de voordeur. Is daar het poortje? Kan die toch zo door het poortje? Is hij toch bij de voordeur? Kom je toch niet door de keukendeur? Kijk, die kleine dingen, daar moet je mee gaan rekenen. Want anders kom je daar niet uit. We moeten eigenlijk twee nieuwe winterjassen hebben. Is geen geld voor twee, is misschien geld voor één nieuwe winterjas. Dus dan neem ik een maat. Ja, kom kijken. Dus dan ga ik een jas kopen die een beetje te klein is voor G. En een beetje te groot voor mij. Dat we één nieuwe winterjas hebben. Dat we tenminste, als we boodschappen gaan doen, dat we dan op de beurt gaan met één nieuwe winterjas. Nou, eens kijken hoe die naar de kerstkant
Kom nou even kijken. We hebben wel een spaarpotje gemaakt, natuurlijk. Voor... Kijk, nou laat geen de deur openstaan. De buitendeur. Kijk dan toch wat je doet. Dan laat je toch de hele buitendeur openstaan. Dan komt je touw met scheppen naar binnen. Ik was aan het kijken. Ik was naar het poortje natuurlijk. Ik was naar het poortje gegaan. Ik moet naar de voordeur, dus ik loop toch via het poortje. Dan ga ik toch niet binnen door. Dus ik ben zo gelopen. Kijk, kom nou eens eventjes hoe de krans hangt. Zie die deur nou dicht. Dat zijn allemaal scheppenwarmte die eruit gaan. Hoe vind je dat de krans hangt? Ja, hangt mooi, maar dat kan niet blijven hangen. Dat is binnen een uur is die krans gestolen. Die krans moet van de voordeur af. Doe de krans op de deur van het poortje. Als we nou de krans op de deur van het poortje doen. Oh, nou weer de krans op de deur van het poortje doen. Nou ja, heb ik hem net hangen, dan moet hij weer op de deur van het poortje doen. We moeten die voordeur zo min mogelijk gebruiken. Dat kost alleen maar warmte wat erin en eruit gaat. We doen hem op de deur van het poortje. Kijk uit, sla de balletjes niet kapot, Gij. Nou, die hangt mooi, hè? Ja, nou ga jij eens controleren hoe die hangt. Van de straat af. Ja, moet er wel even weten dat hij goed hangt natuurlijk. Ja, je kan hem wel ophangen, maar je moet zeker weten dat hij daar goed bij hangt met de kerstgals. Ja, dan kom ik even langs, hè. Hoe hangt die, G? Zie je hem duidelijk hangen? Ja. Kom maar. Nee, kom dat maar is heel mooi, hoor. Mooi, dat is echt kerstmis. Ja, natuurlijk. Ja, heel mooi. Ja, dat is mooi, maar je ziet hem dus hangen. Ja, ik zie hem hangen. Ja, nou, dan ziet dus iedere andere die daar passeert, die ziet hem ook hangen. Dan komen ze door het gangetje, halen ze de kerstkans eraf. Die moet eraf. Hij moet aan de binnenkant van de deur. Je kan dat niet meer riskeren, toch? Dat ze de kerstkans eraf halen. Dan haal ik hem wel weer hier van de buitenkant en dan hangen we hem weer op de binnenkant. Jezus, wat een gedoe, zeg. Hij moet aan de binnenkant. Ja, wacht even. Ik haal hem dan zo even af. Het is vreselijk, maar met de vrede op aarde moet ook een beetje veiligheid in de straat zijn. Ik kan niks meer riskeren tegenwoordig. Nou, die hangt daar. Ik zeg hangt die goed. Maar ja, wat hebben de mensen dat nou aan? We hebben niks met de mensen te maken, Gij. Het gaat erom dat wij een beetje kerstmis hebben. Okay. En we hoeven niet voor het kerstfeestelijkheid van de mensen te zorgen. Dat is ook weer waar. Moet je luisteren, nog iets. Die voordeur die vreet warmte. Ja. Ja. Dus die moeten we een beetje afdekken. We hebben nog een oude deken liggen. Dan spijkeren we een oude deken aan de binnenkant van de buitendeur. Aan de binnenkant? Ja, niet aan de buitenkant. Nee, natuurlijk. Aan de binnenkant van de buitendeur. Halen ze zo die deken eraf. Ik heb nog een paar latjes in de schuur. Die ga ik halen en dan spijkeren we de deken. Ja. Anders gaat met scheppen gaat die warmte eruit, hè? Je kan het binnen zo warm maken als je wil. Als je de deur niet isoleert, dan gaat de warmte door de brievenbus er weer uit. En door de brievenbus ook een beetje dicht ging. Kijk eens, Harry. Jezus, het is wel een gekkenhuis vandaag. Nog een oude deken en de latjes. En die spannen we dan voor de binnendeur van de... aan de binnenkant van de buitendeur. Van de voordeur. Aan de binnenkant van de voordeur doen we de zo diep zijn we dan gezonken dat in 1986 zitten we hier met 48 kruisraketten, 30 televisienetten en geen cent meer om smeer dan zo'n kopje thee te zetten. Zo diep zijn we gezonken. De deken hangt, er komt geen hapkou naar binnen. Ik heb nog een latje overgehouden ook. Nou, dat werd tijd, want voortdurend die kou naar binnen. Vooral omdat jij dan vergeet om door het poortje te gaan. Ja. Dat zal schelen met de deken, fijn zeg. Jezus, Arie, dat wordt gebeld. Wat nou weer, het is een compleet gekkenhuis vandaag. Laat mij maar even vragen wie er is. Hallo? Wie? Ja. Wie is daar? De Temmes. Ja, wij zijn de gebroeders Temmes, ja? De luister- en kijkcontrole. Hij is van de controle, van de luister en kijk. Ja, maar geldt, hè? Dat is van de brief. Dat is van de brief. Hij komt nu maar door het poortje. Nee, dat is een ambtenaar. Nee, niet door het poortje. Wat zegt u? Temmes. Dat is Temmes, ja, moet u luisteren. Hij moet door de voordeur. Dan moet de deken weer van de voordeur. En moet u even wachten, want wij zijn met de isolatie bezig. Moet u even wachten. Hij doet... Dat is mijn broer, hij doet de deur voor u open. Dat is van de... Jezus, dat is van de luister van de brief dat ik heb geschreven. Zie je wel, als je niks laat horen, komen ze niet. Dan heb ik een brief geschreven over dat we teruggaan van de radio en televisie. Kijk bijna. Zo, hij is eraf. Goedemiddag. Goedemiddag. Komt u binnen, meneer. Komt nou, u binnen. Van de luister en kijk. Van het luister en kijk. Gaat u hier de kamer binnen? Dan, Arie, hier is de meneer van de controle. Dan moet ik gauw de voordeur dicht doen. En dan ga ik door het
poortje weer naar binnen. Ja, ik weet het nog wel. Door het poortje moet je naar binnen. Ja, moeten we onthouden, G. Kennisgeving van af. Ja. Wat wij dus gaan doen dan, omdat dus het formulier op zich onvoldoende is, komen wij dus tot een daadwerkelijke vaststelling en constatering van de plekken waarop de voorshands aangenomen afgeschafte luister- en kijkinstallaties zich zouden hebben bevonden conform de opgave op het formulier wat u dan verstrekt heeft. Nou, want de 1 Radio en 1 TV en die hebben we allebei. Die gebruiken we dus niet meer, G. Nee, dat is dus wat u zegt, maar wat mij dus nu op dit moment regardeert is waar ze zich bevonden. Oh, waar de radio... Die stond daar altijd op de tafel. Nou, de radio die stond dus hier op de tafel, zo. De grote radio en die stond hier. Daar zat ik altijd bij zo met de lotto-uitslagen en dan... En dan ging de stekker met het snoer zo achter die stoel langs bij de verwarming en dan ging die daar in dat stopcontact. Goed. Nou ja, dat heb ik een voorlopig beeld van de radio. Het visuele gebeuren. Dat ik het nog even over de televisie heb. Daar zult u toch ook uw verstrooiing aan gehad hebben. De televisie heeft zich hier bevonden. En zoals u nu kan constateren, bevindt hij zich daar niet meer. Ook het kookgebeuren voltrok zich in alle stilte, begrijp ik. Nee, alleen de radio dus op het tafeltje voor het raam, wat we hebben gezegd. Ja, zeker, daar hadden we verder nergens een radio. Wekkerradio misschien nog? Ik ben al blij als ik gewoon van de vogels wakker word. Of niet met moord en doodslag en overstromingen wakker te worden. Hier heeft zich toevallig ook niet zo'n modern radioontvangsteenheidje voor toiletgebruik bevonden. U bedoelt een radio op de wc? Daar weten wij niks van, daar hebben wij nog nooit van gehoord. Nee. De radio op de wc? Nee, dat weten wij niet. We hadden alleen de radio binnenstaan op het gele kleed. Ja. Op de tafel voor het raam. Ja, wij komen dat namelijk heel vaak tegen. U heeft trouwens geen idee op welke onwaarschijnlijke plaatsen de mensen allemaal een radioontvangsteenheden ophouden. We houden dit ook op een klein keertje dat je niet van die grote scheppen kaal naar binnen krijgt. Kijk, als je binnen en warm hebt zitten stoken, u weet het zelf ook wel. En je doet dan de voordeur open, is in één keer al die warmte eruit. Moet toch als u niet naar het poortje gaat, dan loop je zo het poortje uit en kom je zo weer op de straat. Kunt u zo verder naar de andere mensen. En fijn, dank u wel dat u heeft willen controleren. En dan horen wij dus nog van de meneer. Dan horen wij van meneer, niet? Dan horen wij van u. Toch? Wij horen dan, u vertelt dan of het... Hoor ik nou toch een luistereenheid? Dat is bij de buren. U hoort de radio bij de buren. Er staan hier allerlei ramen. Dat is bij open. De buren, hè? U zou het zomers eens moeten zien als we gezellig met de vijver naar de vissen zitten te kijken. Dan hoor je altijd radio van de buren. Dan zouden u eens bij de buren moeten gaan controleren. Zo komt u weer bij de straat. Ja? Dan horen wij. Goedemiddag, wacht meneer. Goed, jezus. Door het oog van de naald, Arie. Wat is er? De radio. Die staat in het schuurtje. Heb jij de radio onder de aardappels in de kelder vandaag? Ik wou een beetje muziek bij mijn werk. Heb jij de televisie daar ook staan, G? Nee, die zit nog in de dekentjes van zolder. Bij de buren. Ik weet niet hoe het erop kwam. Ik zei gewoon bij de buren. En hij gelooft het en hij is weg. Dat is een kwestie van fraude. Als er moeilijkheden komen, betaal jij het van je spaarboekboek. Door het oog van de daad. Ik wist niet dat jij daar de radio had staan. En nou gaan we weer de teken op de voordeur spijkeren. En we laten niemand meer binnen. Nee, doe nou eerst door die radio uit. Dat vreet allemaal elektra. Heeft hij al die tijd de radio aan staan spelen? Ik wist helemaal niet dat hij daar de radio had staan, die geeft. Ik kom er nooit naar de Saint-Timmerhok. Wat een gekke huis. Dat loopt nog goed af, geen. Heb ik de radio uitgedaan en nou ga ik de deken op de voordeur spijkeren. En maar controleren. En maar lekker de oude mensen controleren. Straks komen ze nog controleren dat ze komen vragen of je nog niet dood bent. Dat ze komen vragen of je nog van plan bent lang te leven. Of je nog van plan bent om lang tot last te zijn als grijze plaag. En maar controleren. De post is geweest, Arie. Nou was de post heel geweest. Heel gedoe om die kaart onder uit de deken te wurmen. Maar er is een kaart gekomen. Moet je kijken, een mooie kaart. Ach, jee. Uit Spanje. Komt uit Spanje. Wacht eens even lezen. Beste G en Arie, ik zit hier nu een week en ben al heerlijk bruin. Het is zeker wel koud bij jullie. Ja, het is 4 graden boven nul. Nou, hier niet. En een biertje kost hier 40 petroleum.
tas. 40 per tas. Je leeft hier als een 40. Vorst van je enkele AOB. Oh, dat is... Viva Espana Joop. Dat is neef Joop. Dat is neef Joop. Van neef nou, Joop. Nou, hoe oud is Joop nou? Joop is nou... Joop is 71. En Joop gaat al 8 jaar gaat hij overwinteren in Spanje. Ja, dan komt hij hier langs, zegt hij, dag, hey, Arie, ik ga weer hoor. Blijven jullie maar lekker in de kou zitten. En dan was toch aardig dat hij je kaart stuurt. Maar zo kan een beetje om ons jaloers te maken. Met een biertje van 40 per tas voor een biertje. Ik weet niet of dat duur is, maar in ieder geval wel in de zon. En wij krijgen hier dat gesodemiet en wij krijgen dat... Tot januari gaat, krijgen we, houden wij weer dat geknal. Dat de jongens nou alweer beginnen te knallen tot in januari doorgaat. Moeten we dan de kerst mee door en oud en nieuw? Ik zit er vreselijk tegenop, geen? Nou, ik zit er eigenlijk vreselijk tegenop. Zouden wij dat ook niet eens een keertje kunnen doen? Overwinteren. Nou, ik denk daar hard over. Overwinteren. Ik denk daar hard over om ook maar eens een keer de kont tegen de krip te gooien. Moet je kijken, G. Moet je nou eens even kijken. Als we er nou vanuit gaan dat we geld terugkrijgen van de kijk- en luistergelden. Ja, krijgen we terug. Dan zouden wij, als wij hier blijven, 3 maanden. Ja. Dan kost het leven hier met elektra en de stookkosten erbij en de verwarming en de verzekering die we op kunnen zeggen. Dat hoeft dan niet iedereen te weten, maar dat kost dus dit. Zoveel, ja. Zo, dat kost ons het leven hier. Ja. Gaan wij nou 3 maanden weg... Ja. De zon die met onze oude botten, dan kost het... Deze. Dat kost het dus, moet je nagaan, dat is dus vliegen heen en weer is 980 gulden. Vlieg je dus heen en weer en woon je dus 3 maanden in een... Lekker in de zon, in een flatgebouw. Appartement. Ja. Dat is dus dat scheelt, dan houden we dus over daar. Houden we dus zeker 300 daar gulden we over. Dus zover is het in Nederland gekomen dat je dus open. Daar goedkoper woont... Dan wanneer je hier blijft als oude over. Mensen. Dat ze allemaal geld van alle kanten van je moeten hebben. Weet je wat we doen, G? We doen het. Yes, Arie. Echt waar. We doen het. Laten wij ook maar eens een keertje gek doen. We doen het. Wie weet hoe lang ons leven nog duurt. We gaan gewoon weg. Laten we ook maar eens een keertje uit de bal springen. Moet je luisteren. Nou, geen paniek. Zullen we de radio mee? Rustig aan. We nemen ook de radio mee. We gaan niet alle dingen mee gaan sjouwen. We doen hier de boel op slot. We vragen of de buurman oppast. En we laten de boel, hier de radio hebben we niks aan, daar is alleen maar Spaans gebabbel op de radio. Ik hoor hier al genoeg broodpiraten op de radio. Ik ben blij dat ik even geen radio heb. Moet je luisteren, de koffers staan in het schuurtje. Pak jij even de koffers. Zouden de koffers nog in het schuurtje staan? Rustig aan, geen rustig aan. We hebben nog een week de tijd voor te pakken, want het vliegtuig van de... Ga ik nog even door de kou, maar dat zal niet lang meer duren. Het gaat over een week, gaat het vliegtuig pas de lucht in. Oh, daar hebben we nog even de tijd en er is nog plaats, zei de meneer op het reisbureau. Het is reisbureau Olsen. En die ken ik wel, die man, die woont hier 2 straten verder. Die is van reisbureau Olsen, dat is een hele aardige man. Die zei dat hij best wat kon regelen. Jezus, het is wel een gek huis. Zo zit je hier. En zo zit je duizenden kilometers in de zon. Heb je de koffers geen? Ja, zeg jij het maar. Buen día, señor. Buen día. Tiene usted la llave por los hermanos Temes. Ah, sí. Los hermanos Temes. Ah, sí. Ik vroeg of hij de sleutel had. Hij weet dat we komen. Ik vroeg in het Spaans of hij de sleutel had. Daar komt hij weer. Sí, señor. Ah, dank je. Sí. 13A. 13A. 13A hebben wij. Zie je wel, Gij, dat het beter is dat ik dat vraag. Ze weten dat we komen. Ja, dat is het. Dat is hem, zie je wel. Kijk, dat is 13A. Dat is 13A, het staat hier al juist. Op de deur. Hier zijn we daar. Jezus, wat een mooie keuken, G. Oh, dat is de keuken. Kijk eens even. Oh, ja. Kijk eens even. Jezus. Met zo'n grote, koelkast. Jezus. En een spoelbakje boy. Rustig aan. Ja, eventjes rustig aan. Even kalm aan. Dit is een spiegel. Daar passen we helemaal in, allebei. Ja. Kijk eens. Oh, wacht. Dat is mooi voor je aan te kleden. Geloof ik. Niet alles tegelijk kijken. Dat is de slaapkamer. Dat is 2. Heb je de slaapkamer? Twee slaapplaatsen, dat klopt. Kijk, nee, over de mooie slaapkamer, zeg. Kijk eens op de zee. Kijk eens, G, op de zee. Dan ben ik dichter bij het balkon. Dan heb jij geen last van je hoogtevrees. En dan neem jij dat bed. Goed, de slaapkamer. Dan krijgen we daar de woonkamer. Nee, wacht eens eventjes, Arie. Kijk nou eens. Dat is nog een slaapkamer. Met een heel groot bed. Dat is nog een slaapkamer.
Wacht even. Dan gaan we daar slapen en dan is dit voor de bagage. Ik hou die slaapkamer en jij neemt deze slaapkamer. Nou, dat is ook niet gezellig. Nou, dan hebben we eindelijk eens een keertje twee slaapkamers. Ja, het is natuurlijk wel luxe. Dan hebben we allebei een eigen slaapkamer. Goed. Nou goed, dan neem ik dus deze slaapkamer. Ze bedoelen twee slaapkamers, geen twee slaapplaatsen, maar twee slaapkamers geen. Goed, neem jij deze slaapkamer en neem ik die slaapkamer. Jezus. Laten we eerst de deur dicht doen. Denk daar nou aan, geen. Ja, als je de deur niet open laat staan. Maar even kijken, daar krijgen we hier de woonkamer. Een gezellige woonkamer. Jezus, kijk eens even. Of de gebraden duiven in je mond vliegen. Hier vliegen de gebraden duiven toch in je mond. Hier ben je toch koninkrijk? Hier ben je toch koninkrijk? Hier ben je koninkrijk. Kijk eens ook buiten zit op het balkon. Dat is het balkon, dat staat erbij. Dat is het balkon. Een gezellige woonkamer met balkon. Nou, ik heb een oogbuffet. Wat? Beetje zakjes voor de buren. Dat zijn de buren. Dat zal dan 14a zijn dat ernaast zit. Ja. Zullen we nou meteen maar even voorstellen dat ze... Dat we dat zijn. Ons even voorstellen. Je kunt beter maar goede buren met de buren blijven. Daar heb je gelijk in. Yeah. Los hermanos temes. Onthoud dat de geboorte temes. Los hermanos temes. Ja, dat we daar zijn. Nou ja, even sluiten op de deur. Hé? Jees, wacht even. Wacht eens even. Zou dat ook nog balkon zeggen? Oh, wacht eens even. Dit is het binnenbalkon. Dat hoort er allemaal bij. Maar het is niet te geloven. Nou, ik voel me een miljonair die ook nog eens een keertje de 100.000 heeft gewonnen. Moet je eens even kijken. Het is niet te geloven. Wat een panorama. Kijk nou toch eens even. Dat is Las Vegas. Dat is Las Vegas. Ken je de foto's van Las Vegas? Ja, dat heb ik wel eens op de film gezien. Dat is Las Vegas. Dat is Las Vegas. Moet je nagaan dat je in Holland als gijs... Ja, hier was mijn slaapkamer. Word je met de nek aangekeken? Is jouw slaapkamer daar? Ik zal even kloppen hoe het is. Hoe de gehorigheid is. Ja, dat is goed. Ja, klop je even, geef. Ja, hoor. Maar ziet er stevig uit, hoor. Ziet er stevig uit, Geert. Heb je de pet geprobeerd of die veert? Ik ga meteen even mijn koffer uitpakken. Het is niet te geloven, Wat een luxe. Jongen. Je kan niet begrijpen dat zomaar mag, dat wij het hier in mogen. Je kan het niet begrijpen. Heb jij ook een grote kast? Ja, ik heb een hele mooie kast. Ik heb ook een nachtkastje. Oh, wacht, daar liggen ook nog extra dekens. De extra dekens liggen hier voor... Als het koud wordt met de kerstmis. Kijk eens, heb jij ook extra dekens? Ja, die heb ik ook. Ik heb... Dat kan je wel hier gebruiken, hoor. Ik heb dekens besproken. Jezus. We moeten de conciërge vragen dat we een lijst krijgen. Dat ze niet gaan zeggen van dat we iets hebben meegenomen. Ik hang mijn kleren in de grote kast en dan ga ik even leggen. Ja, ik ga het even leggen, want van die hele reis... Zie je nou dat het zit nog in mijn oor, het hele tijd. Nee, dat het makkelijk is dat we allebei een eigen kamer hebben. Het is niet te geloven, Arie. Want dan wil jij gaan leggen, maar ik wil nog niet gaan leggen. Ik ga nog rondkijken. Ik zie je zo, dan gaan we een kopje thee zetten op het buitenbalkon. Als we één kamer hadden, had jij moeten leggen en had ik gezeten in die kamer. Ja, nu kan jij zeggen, ik ga maar leggen, G. Ga maar in je eigen kamer leggen. Ik moet nou eventjes leggen. Nee, dat is goed. Ik ga nog niet leggen, hoor. Hé, ik ga toch even alles bekijken. Ga jij maar rustig leggen. Goed, ga ik leggen en dan bekijk jij alles waar alles zit. Ja. Zeg, Gee, maar dat is het voordeel, dat we twee slaapkamers hebben. Nou, kan jij gaan leggen. Dan kan ik eventjes gaan leggen. Ik ben veel te opgewonden om te gaan leggen. Dus of ik ga nog even vies versa natuurlijk. Dat jij even gaat leggen. Precies. Dat, ga je gang. Hij kan gewoon gaan doen wat hij wil. Het is van een luxe. En dat je al die tijd, dat je thuis nog al die tijd, dat je dan in één kamer moet, de een wil gaan leggen, de ander zegt nee, ik hoef niet te leggen. Nee, precies, dan komt er van leggen, komt dan er niks. Dat. Oh, moet je, wacht even, ja? Ga maar leggen. Ik ga het leggen hoor, want ik ben doodmoe. Ik ga het nou even leggen. Dat we als regel gewoon thuis eten. Ja. Op het appartement. Maar dan op de zaterdagavond gaan we misschien buiten de deur. Ik moet je hier kijken. Hollandse Slecht. Kijk, Hollandse Slecht. Echt een soep voor 100. Voor 1,50 dat vind ik niet duur. Dat is niet 1,50. Dat zijn 150 pataas. Oh, het is allemaal pataas. Nee, het is in de war. Het is pataas. 150 pataas. Hoeveel is dat dan? Is 1,8 is een pataas. Ja. Dus dat is bijna 2 cent. Dus dat is 150 maal 2 is bijna 3 gulden. Dus ik kop echt dat is ook niet duur als er roggebrood bij zit. Voor 3 gulden vind ik niet duur. Dat is goedkoper dan in Nederland. Kijk, het is helemaal Hollands cafetaria. Even kijken. Ja. Even kijken.
Hier heb ik de spannen. Zuurkool met spek en worst. Voor 3,95 gulden. Ja, 395 pataas geven. Pataas, ik vergeet, daar moet ik nog aan wennen. 395 maal, bijna 2, dat is bijna bij de 7,50 gulden. Met spek en met worst. Heel goedkoop, van een dag kun je leven van 18 gulden. Dus dat is 1000 pataas. 18 gulden is 1000 pataas. Dus een week op 7 dagen. Dus voor een week heb je nodig 7000 pataas. Dan heb ik strookjes gemaakt met alle weken dat we hier zitten. En dan leg ik zo bij elk strookje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7000 pataas. Zie je dat, G? Nee. Dit zijn dus 1000 pataas. 1000 pataas. 7000 pataas is, ja. dus voor één week om te leven. Dan heb ik strookjes voor alle weken dat we hier zitten. En dan het weekend, nou ja, het weekend moet er misschien ietsje een aardigheidje bij, dus doen we 400 pataas extra in het weekend, doen we er dan bij. Zo, hoe kom je aan die koekjes? Koekje, Arie. Wat zijn jouw lievelingskoekjes? Heb je die gekocht? Nee, die heb ik meegenomen en in de koffer, omdat jij daar zo van houdt. Ach, dat is aardig van Gijan. Dat zijn nou van die kleine dingen dat Gijan aan mij denkt. Koekje met chocolade erachter. Nou, ja, dan krijg je het nou alweer. Die koekjes hebben we dus niet hoeven te kopen. Wacht even, Gijan. Dus wat zouden die koekjes kosten? Wat kosten die koekjes in Holland? Nou, ik geloof 3 gulden in de, 3 gulden de rol. Nou, en dat is dus in pataas. Wacht even. Zeg 3 gulden. Ik kan dus het nog niet kijken, hoor. Van guldens naar pataas. Nee, pataas is zeg een pataas 2 cent. Pataas naar dus 3 gulden. Naar gulden. Dus 150 pataas. Nou, dat is heel goed geven. Dan gaat er dus 150 pataas gaat in een potje over. Ja. Dit is het potje over. Dat hebben we dus voor. Nu kan je dat voor deze week weer aftrekken? Een souvenir voor de buurman, voor het passen op het huis. Dus dat is 100, dit is 100 pataas. Dan moet je uitkijken in de winkels, G. Dat staat op 10. Dus dat is niet 10. Oh, dat is dus niet 10 pataas, dat is 100 pataas. Ja, 100 pataas. En ze zeggen hier dus pataas, in Holland noemen we het peseta. Hier zeggen ze pataas. Dus 150 pataas gaat in het potje over. Ik zet even het raam open, want dat is hier veel te warm. Ja, dat is goed. 150 pataas. Geen! Doe dat! Geen! Doe dat raam niet open! Je waant je toch in het paradijs hier. Moet je geen nou toch... Hey, doe nou die jas toch uit. Dan zit geen toch op het jas. Dan zit hij toch met zijn handschoenen aan. Zit hij op het strand in Benidorm. Er klopt hier iets niet, Arie. Klopt niet. Het is midden in de winter. Alles klopt hier. Alles klopt hier. Het is allemaal even mooi hier. We zijn hier aan het overwinteren, G. Ja, precies. Het is geen vakantie. Het is overwinteren. Nee, vakantie is overwinteren. Klopt niet. Het klopt wel, wat klopt dan nou nog niet? Misschien sneeuwt het nou wel in Nederland. Nou, ik hoop het. En dan ligt er sneeuw op ons stoepje. Dan zitten wij des te lekkerder als het sneeuwt. En dan komt de buurman van nummer 8 en die breekt zijn heup op ons stoepje. En dan zijn wij aansprakelijk voor de heup van de buurman. Schijn het toch uit, er zijn nog 100.000 Nederlanders hier die momenteel dus niet denken aan de heup van de buurman. Of er nou sneeuw op de stoep ligt of niet, wat gaat mij daar dan schelen? Wij zitten hier toch goed? Dat klopt hier. Alles klopt hier, het klopt hier uitstekend. Ik vind die koffie een beetje bitter. Het biertje is heel lekker hier. Het is een heel lekker Spaans biertje. Nou, ga mee naar huis, Arie. Dan gaan we de aardappels opzetten. De aardappels opzetten? Nou, al de aardappels opzetten? Ja, ik heb trek. Nou, ga jij met de aardappels opzetten. Ik blijf nog even zitten. Ik blijf nog even zitten met het biertje. Misschien neem ik nog wel een biertje. Ach, gezellig. In mijn eentje de aardappels op gaan zetten. Nou, zo zwaar is dat toch niet? Je kan die pand nog wel in je eentje op het gas tillen. Nou, dan ga ik de aardappels opzetten. Voor een zelfstandig geet, dat kan je toch wel alleen doen? Dan hoef ik toch niet mee als jij de aardappels gaat opzetten. Dat één van twee de aardappels opzetten, dan kom ik straks naar huis. Dan ga ik de aardappels opzetten. Ga maar, je weet toch de weg? Ja, ik weet de weg. Je weet toch de weg? Nou, dan kom ik straks wel als jij de aardappels opzetten. Ja, hij moet de aardappels opzetten, maar verhaal, geef maar even ruimte. Oh, hij moet de patatjes gaan opzetten. Ja, precies, hij moet de aardappels opzetten. Ik ga nou de aardappels opzetten, hoor. Dan kan je toch wel in je eentje doen. Arie, ik ga nu. Je toch niet met z'n tweeën de aardappels opzetten. Ik ga nou de aardappels opzetten. Ga dan de aardappels opzetten. Ja, hij moet de aardappels opzetten. Ja. Dat is zo'n pannetje, mevrouw. We zijn met z'n tweeën. Dan moet je één pannetje op het gas tillen. Dan wil hij dat ik meega om de aardappels op te zetten. Gek. Nee, dat kan hij toch wel alleen doen. Zo'n pannetje aardappels opzetten. Arie, kom naar eten. Het staat klaar. Al, kom al. Anders wordt je eten koud. Gee. Ja. Moet je eens kijken.
Wat een prachtige rulle handdoeken ze hier hebben. Oh ja, zijn ze goed rood? Er zijn 5 van dezelfde grote rulle handdoeken. Oh, dat is lekker rulle handdoeken. Dan gaan we gauw eten. Ik heb 3 op mijn kamer, anders wordt het 2. Koud. Zo, dat is lekker zeg. Maar Gij, moet je naar... Nee, luister nou. Waarom gaan we naar binnen eten? We hebben toch een balkon? We gaan toch niet binnen eten als we een balkon hebben? We kunnen toch buiten gaan eten? We gaan thuis toch ook nooit buiten eten? Nee, omdat we thuis ook geen balkon hebben. We hebben hier een balkon met zicht op de zee. Buiten eten. Dan gaan we toch niet binnen zitten eten? Kom op, doe nou niet zo tuttig, hè? Neem je bord op en kom mee naar buiten. Vind dat we lekker buiten zitten eten. Iets voor luxe mensen, buiten eten vind ik zo luxe. Wij zijn luxe mensen, Gij. We hebben jaren kalamaan gedaan en nou zijn we als luxe mensen zitten hier. Dan moeten we buiten gaan eten. Moeten we dan luxe. Maar ben jij toch een keukenprins? Dat lijken wel Hollandse aardappeltjes. Kleine verrassing, Arie. Hollandse aardappeltjes. Dat zijn Hollandse aardappeltjes. Dat zijn Hollandse aardappeltjes. En Hollandse doppertjes en een Hollands biefstukje van je eigen slager van de poel. Heb ik meegenomen in de koffer. Kleine verrassing. Wat een goede idee heeft Gij toch soms. Moet je nagaan dat die doppertjes hebben op duizenden meters hoogte in een pot in het vliegtuig gevlogen. Heb ik meegenomen. Maar de smaak is nog steeds uitstekend. Is niet dat lekker van de smaak gegaan wat goed van jou geeft. Maar wacht eens even, dat betekent... Nou, dat schat ik nog gauw bij elkaar, dat we daarmee uitsparen. Gulden 12 misschien wel. Zeker wel. Dus dat zijn 800 pataas. 800 pataas kunnen in het potje over. Wat was ook weer het potje over, Arie? Het potje over is het potje waar we leuke dingen van gaan doen. Dat we extra dingen uit de band kunnen springen met het potje over. Nou, dat kan in het potje over. Dat kan 800 pataas gaan in het potje over. 800 pataas in het potje over, zeker. Dan doe ik 800 pataas, doe ik nou in het potje over. Doe maar in het potje over. Ben jij toch een keukenprinses op de dopper, Gij? Nou, dan ga ik vast beginnen, anders wordt mijn eten koud. Nee, wacht even. Ga ik even bidden hier. Dus in de donkere dagen voor kerst ga ik altijd even bidden, net als vroeger thuis. Heren, zegen deze spijzen. Ja, Arie? Heb jij 100 pataas los? Oh, die zit in mijn andere jasje, die krijg je zo. Oh, goed, onthouden, dan moet er 100 pataas bij. Ga nou lekker eten, anders wordt je eten koud. Ik heb er 500 pataas weer uitgehaald en 1000 pataas erin. Moet er 100 pataas in de potje. Onze aardappeltjes, lekker. Nou zeg. Zo, nou ben je er tenminste even uitgegeven. Dit hoort niet, Arie, met de kerst. Ach, vader zei toch altijd, je moet het leven als één grote vakantie zien. Ik kan het niet, Arie. Als je voor 5 pataas geboren bent, dan word je nooit 12,5 pataas. Jij bent een grijze plaag voor jezelf, G. Ik wil geen grijze plaag zijn, hoor. Ik wil de grijze graag zijn. Dan kunnen we een stukje, want ik heb hem nog voor een half uur gehuurd. Dan kunnen we lekker een stukje over de boulevard. Nu daar met de voet op te betalen. Nou, ik zal wel sturen. Jij stuurt, ik hoef alleen maar vasthouden. Ja, nou, even bye. Mag ik van mij even hoe je die hangboy. Als Arie thuis komt, dan zal hij wel zeggen, ha, wat gezellig. Kerstmis is het, ook hier. Ook hier is het kerstmis. Wat stom, daar heb ik de kerstkrans. Die heb ik over het kijkgaatje gehangen. Kijk, hij hing over het kijkgaatje, dat kan natuurlijk niet. Hij moet er net onder zo. Want een kijkgaatje heb je natuurlijk hier wel nodig. Dat als je wat hoort aan de deur en ze proberen de kerstkrans te jatten, dat je dan door het kijkgaatje kan kijken wie of de kerstkrans jat. Zo hangt die man. Nou, met de prijzen valt het ook knap tegen. Het is helemaal niet zo goedkoop, als de mensen zeggen. Hier, een pak koffie. 345 pataas. Dus even kijken, 1 pata is bijna 20 cent. Dus dat is 20 x 3, dat is zo ongeveer 69 gulden. Nou, dat zal wel niet helemaal kloppen, maar goedkoop is anders. Hier, merk Bonka. Gaat zeker je hart van bonken. Nou ja, mag ik een bakje koffie? Hé, Arie, de hele dag zitten slempen aan de pils. Dan neem ik een bakkie Bonka. Zo. Ja, het mooiste is... Bakkie Bonka, dat blijken bonen te zijn en er is geen koffiebonen in het hele appartement te vinden. Had nog een geluk dat ik mijn hamer heb meegenomen, maar ja, zo duurt het wel een uur voordat ik een bakkie Bonka bij elkaar heb. Zitten daar helemaal boven. Dus als u zin hebt, kan u wel een keer een kopje koffie komen drinken. Dat u daar... Ja, dat doe ik.
Arie. Arie, kom nou eten. Anders wordt je eten koud. Ik sta al 10 minuten opgedekt. Hé, wat zie jij daar chic uit? Ik zet weer Hollands eten. Ik heb mijn uitgaansdas aangedaan. Want ik wou er vanavond eens uitgaan. Ga je daar vanavond nog uit? Ik wou vanavond eens kijken hoe het 's avonds in Benidorm is. Wat krijgen we nou? Dus als je het niet erg vindt, eet jij het maar op. Ik vind het lekker. Ja, dat is Hollands eten uit mijn koffer. Oh, dat is ook uit de koffer. Nou, wacht eens even. Dan kan er dus weer 1000 pataas in het potje over. En dan kan ik die meenemen. Dan kan ik eens calamaris gaan proberen. Dat zijn van die kleine autobandjes van de inktvissen. Die ga ik eens proberen. Ik vind landse wijs is landse eer. En dat moet ik ook een keer meemaken. Dus wacht maar niet op mij, G. Ik heb de sleutel bij me. Ja, sleutel heb ik. Ik heb alles. Veltrusten voor straks. Eet smakelijk en ik zie je morgenochtend aan het ontbijt. Cantalamera. Ik begrijp er niks van. Thuis gingen we nooit uit, s'avonds. Dat kan niet. Oudere mensen in Nederland kunnen niet uit. Na 7 uur s'avonds is een soort avondklok, kan je wel zeggen, voor oudere mensen. Dat is veel te duur en het is te gevaarlijk. Gaat Arie nou nog de straat op? Ik begrijp het niet. Nou, gezellig is anders. Nou, zal ik toch maar even bidden voor het eten. Deze donkere dagen voor de kerst. Heere, zegen deze spijzen dan maar. Amen. Kwart over 2, midden in de nacht komt Arie thuis. 2:15. Thuis gaan we altijd om 10:30 naar bed. Op Arie, om 2:15 binnenvallen. Nou ja, op oud en nieuw wil het wel eens 12:30 worden. Moet je nou toch eens horen? Laatste keer dat we om 11:30 naar bed gingen, dat was in 1967. Toen werkten we nog en toen zat er een fles wijn in het kerstpakket van de baas. Is die dan raar aan het klepperen? Oh ja, dat zijn natuurlijk van die Spaanse dingen, van die castagneten. Hij is midden in de nacht op zijn castagneten aan het spelen. Arie is helemaal losgeslagen. Moet je daar doorheen zien te slapen. Een mooie boel. Ho. 6. Arie gaat slapen. Ga alsjeblieft slapen. Weer even in orde wil brengen, want hij heeft hem vanavond weer nodig. Er zitten hele rare vlekken op, die krijg ik er niet uit hoor. En dan zou je de wasserij thuis horen als we weer thuis zijn. Krijgen ze er ook niet uit. Mooie boel. Oh, daar zit nog een valse plooi. Ik moet er even uithalen. Anders heb ik daar weer wat op aan te merken. Zo, daar moet hij dan echt maar mee doen hoor. En dan ga ik even de badkamer schoonmaken, want die zit helemaal onder de overgeef. Vreselijke janboel. Idee, hè? Dat ik nou in Holland misschien een sneeuwpop had zitten te maken. Sneeuwpop in Holland, nou, die kan je maar beter niet meer maken, want dat is vergiftigde sneeuw.
Ze hebben het wel over de zure regen, maar ze vergeten dat de sneeuw dan ook zuur is. Dus dan heb je zure sneeuwpoppen. Dan kan je allemaal vieze uitslag van aan je handen. Nee, dan hier. Hier is het allemaal zo schoon en gezond. Ga eruit. Ik kan dan eigenlijk nieuwjaarskaarten moeten verzenden. Maar dat durf ik gewoon niet meer. Ik durf de mensen in Holland gewoon geen gelukkig nieuwjaar meer te wensen. Dat doe ik niet meer. Dus wat ik overspaart aan die kaarten, dat gaat... Die pataas die gaan allemaal in het potje over. Dan neem ik dan 's middags weer een cerveza van. Omdat ik geen nieuwjaarskaarten meer ga versturen. Wat moet je de Hollandse mensen nou gelukkig nieuwjaar wensen? Hé? Nee, er is niks meer in Holland. Er is helemaal niks meer. Stel je voor, dat zou je eens in Spanje moeten proberen om een biermagneet te ontvoeren. Een biermagneet te ontvoeren en dan als grote helden op de voorpagina's van de Hollandse kranten te staan. Dat zou je hier niet moeten proberen, hoor. Nee, dat gaat hard achteruit met Holland. Dat gaat helemaal verkeerd. Helemaal verkeerd. Ik denk ook als we terugkomen, nou, misschien is ons straatje wel gedoogzone geworden als we terugkomen. Dat de heroïnehoortjes in ons halletje staan. Maar dat denk ik nou maar niet aan. Dat zien we wel als we terugkomen. Maar gij kan dat niet van zich afzetten. Gij zit maar te denken, oh, hoe zou het zijn in Holland? En oh, mogen we hier wel zitten in de zon? Nou, voor mij mogen we hier zitten in de zon. Hoor. Ik zeg, kom nou mee op het strand. Gij, nee, ik moet wassen. Hij hoeft helemaal niet te wassen, maar hij gaat wassen omdat het zo lekker snel droogt. Dan vraag ik je af. Hij zegt, ik ga de theedoeken wassen, want het droogt niet zo lekker snel. Dus dat is de omgekeerde wereld. Het is helemaal niet vuil, de theedoeken, maar hij gaat wassen omdat het hier zo lekker snel droogt. Wat moet je nou met zo'n man? Nee, laat mij maar lekker in mijn zandkasteel. Nou, straks komt de zee naar binnen. Dan zit ik zo, kijk, dan komt het water hier. En dan zit ik zo midden. Zit ik als God in Frankrijk in een kasteel in Spanje. Zit ik als God in Frankrijk in een kasteel in Spanje. Ik ga niet besuffen, dat geef ik eerlijk toe. Ja. He, ja. En ik ben heerlijk verbrand. Ja, ik zit helemaal met de zon onder mijn huid. Als jij de hele dag op het strand ligt te branden, dan zal jij ten eeuwige dagen branden in de hel. Denk ja, daar nou maar eens over na. Kijk, daar zit geen aan mee. Geen gaat ook nog steeds in de hel en de hemel. Daar hebben ze ons al die jaren mee klein gehouden. De hel bestaat niet, geen. En dit hier is de hemel, hoor. Dit is het paradijs van de oude mensenhemel. Moet je kijken hoe de oude mensen hallo en lachen met elkaar en roepen en zingen en lekker in de zon liggen. Dit is de hemel. En trouwens, ik moet er weer vandoor als mijn broek gestreken, want ik heb om 6 uur een afspraak met een hele leuke Belgische familie in de Mexicano. Daar gaan we dit vanavond weer lekker tegenaan. Je broek hangt in je slaapkamer. Goed zo. Nou, eet ze smakelijk. Ik eet daar wel een hapje calamaris. En morgenochtend zie ik je wel aan het ontbijt op het binnenbalkon. Ja? Dag, geen. Eet ze en dat soort. Komt hij weer niet thuis met eten vanavond? Heb ik al een aardappel te vuil geschild? Hier, dit zijn mijn aardappels en dit is de aardappel van Arie. Nou, dan doe ik die aardappel van Arie maar in het potje over. Voor Kerstmis. God, wat waren die gezellig in Holland. Nou, gingen we altijd vroeger met vader en moeder, gingen we etalages kijken, gingen we de lichtjes kijken. Er zijn mensen die geven pakjes en met Sinterklaas en met Kerstmis. Nou, wij niet hoor, bij ons was dat niet zo. Wij gingen lichtjes kijken, nou, dat was het grootste cadeau dat we dan kregen met Kerstmis. Elke nieuwe etalage was een nieuw cadeautje. En dan kwamen we thuis en dan gingen we de oude liederen zingen.
Arie en ik zongen dan van Nu zij het willen komen. Dat vond ik altijd zo'n mooi lied, hè. Nu zij het willen komen. Jezus lief Heer, gij komt van al zo hoger, van al zo ver. Nu zij het willen komen van de hoge hemel neer. Hier al op dit aardrijk zijt gij gezien nooit meer. Maar dan vooral dat slot, hè. Kyrie eleison. Maar dat zongen Arie en ik dan tweestemmig. Ah, dat was zo mooi. Ik zo laag, Kyrie eleison. En dan Arie daarbovenuit. Kyrie eleison. Tenminste, dat was de bedoeling. Maar dan zong Arie altijd. Dan zong ik laag, Kyrie eleison. En dan zong Arie. Slagroom met ijs. Arie. Quella la calle sola vas a te la dir mi corazón. El manicero entona su pregón y si la niña pide su caleta llama desde su balcón. En ook met het tweede couplet, hoor. Dan was het omgekeerd. He, dan zong ik hoog. Kyrie eleison. Maar dan zong Arie glashard gewoon met een uitgestreken gezicht. Slagroom met ijs. Typisch Arie, daar hadden we op moeten letten. Toen is het fout gegaan met Arie. Lekker, hè? Maar jij voelen mijn benjes? Ik voel jouw titties. Hè? Wat een mooi lekker. Dankjewel. Goed, zo is. En dan, dames en heren, mijn nummer is De Sterke van de Zwaan. In geen velden en geen wegen nog gezien. Maar nou had ik zo gedacht, als ik nou de kerstkrans hier buiten hang, buiten aan het zonneterras, misschien dat hij dat dan ziet. En dat hij denkt, nou ik ga toch nog maar eens eventjes naar G kijken op het appartement. Misschien is het daar wel gezellig. Zo hangt hij goed, denk ik. Oh, wacht even, zo. Dan kan hij hem misschien zien. En hier jatten ze hem ook niet, denk ik. Zo van buiten kan hij niet gejat worden, zo hoog. Nee, zo hangt hij goed. Waar zou Arie uithangen? Ik heb er geen idee. Ik heb geen idee. Nou ja, maar eens eventjes kijken. Ik hoor het dan toch. Ik hoor de hele tijd al iets. Hey. Kom van buiten. Ik hoor wat buiten. Hey. Dat is Arie. Waar is die? Hij zit met de buren aan de overkant. Kijk maar toch. Arie. Wat doet hij daar nou? Hij geeft zich af met vreemde mensen. Ik begrijp er niks van. Nee, ik kom geen pilsje drinken. Ik moet geen pilsje drinken. Ik moet het kersteten moet ik klaarmaken. Kom dan naar het appartement, Arie. Kom op de aarde voor ons alle gaar. Dan moet hij nou wel opschieten, want anders is mijn rollado gaar. En dan wordt hij taai. Eten we Rolliado Tayo?
10, 30, 57, 65 en 77. Correct. Applaus voor mevrouw. Dankjewel. En een beetje lekkere applaus aan Brandy. En we gaan verder met de volgende kaart. Volgende kaart met de nummer. Dan moet je allemaal. 67. 79. Wenst ons allen een ge... Nee, daar zou je hem hebben. Daar zou je hem dan toch nog hebben. Hij heeft natuurlijk zijn sleutels vergeten. Arie, ik kom eraan. Gelukkig. Meteen de roljado uit en op tafel. Ik kom eraan, Arie. Zes. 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 Wat krijgen we nou? Goedenavond. Ik ben Marja van Total Tours. Goedenavond. En ik zag hier licht branden. Ik begrijp iets niet. U had hier vanmorgen vroeg moeten vertrekken. Nee, maar wij zouden hier nog 2 maanden blijven in het appartement. Ja, maar dat klopt iets niet. Met welk reisbureau bent u gekomen? Ja, mijn broer Arie heeft alle papieren. Oudsen, dat heeft hij gezegd. Wij zijn van Oudsen. Oh, Oudsen weer. En u heeft geen krant gelezen, u heeft zeker ook geen bericht gehad. Nee, wij weten van niks. Oldson is opgeheven, failliet verklaard. En u had hier vanmorgen moeten vertrekken. En nou moeten wij hier weg? U hebt nog een uur. Meer kan ik u niet geven. De familie De Vries met 8 personen is onderweg. En die kan ik moeilijk op straat laten staan. Nee, dat begrijp ik. Ik heb het altijd wel tegen mijn broer Arie gezegd. Wij moeten hier weg. Het is te chic. Het is hier veel te groot. U weet ook niet waar mijn broer Arie is. Weet u niet? Nee, het spijt me wel. Ik weet helemaal niet waar uw broer is. Ik weet alleen maar dat u hier over een uur weg moet zijn. Over een uur moeten wij hier weg. En ik hoop ook dat u het wel net zo netjes achterlaat als u het aangetroffen hebt. Als wij het hebben aangetroffen. We hebben nog een uur de tijd. U hebt groot gelijk. Het is veel te chic. Het is helemaal niet voor ons. Wij moeten in één uur moeten wij hier helemaal weg zijn. U hebt groot gelijk. Het spijt me wel. Ik kan weinig voor u doen. En als u klachten hebt, dan moet u misschien in Nederland de ANVR... Dan moeten wij de ANVR en de ANWB contacten. U hebt groot gelijk. Wij moeten hier weg. Oh, dan verwacht ik echt dat u weg komt. 1 uur de tijd om hier weg te komen. En de boom die staat net, moet ik de boom alweer... Nee, ik laat de boom gewoon staan. Hier, ik laat de boom staan. Het is de tijd om de koffers in te pakken. Zie, ik heb het altijd wel gezegd. Het is te chic voor ons. Het is te chic. Wij horen hier niet. We hebben 1 uur de tijd. En zij vreesden met grote vrezen. Ja, dat vind ik. Hier heb je wel je grote vrees. En Arie weet nog van niks. Maar waar moet ik Arie vinden in deze steenwoestijn? Wee Arie. Maar, nou heb ik dus gehoord dat is een tip die ik alleen maar even doorgeef. Dat als je gewoon je radio weg doet uit de kamer, je verstopt hem in huis, kan je toch stiekem luisteren. Dat je dan de geld terug kan krijgen van de kijk- en luistergelden die je de hele jaar hebt betaald. Kan je dus terugkrijgen. Dus dan moet je naar het postkantoor. Dan krijg je moet je vragen dus naar een bewijs van afschaffing. Dan krijg je dus geld van de kijker- en luistergelden terug. Zo heb ik dat met mijn broer uitgerekend. En dat is dan geld wat je over hebt. Dat hebben we zo uitgerekend. En dan kan je dus hier goedkoper zitten, 3 maanden lang, dan in Nederland. Met wat ze allemaal in Nederland doen, met de gas- en lichtprijs omhoog. Dat er nou dus dat er oude mensen zijn in Nederland, waar dus de kerstboomverlichting is afgesloten. Omdat ze dat niet meer kunnen betalen. Arie! Arie! En de engel des Heren is mij verschenen, maar het was geen heerlijkheid die haar omstraalde. En Arie weet het nog niet. Arie! Ja, wij komen zo. We gaan even naar Geven. We gaan even naar mijn broer. Ja, we komen zo terug. Ja, leg maar even neer. We komen zo terug. He, dat hij het even ziet en dan vragen we of hij meegaat. Ja, dan gezellig. Dan kunnen we met z'n allen hier een beetje door met de pink. Ik leg 2 balletjes neer. Ja, het is lekker weer buiten nog van deze jas aan. Dat wordt de zekerheid. Ah, dat vindt hij leuk. Dat zal hij leuk vinden. Hebben we nog een fles champagne bij je? He? Nee, dat is thuis. Hij heeft het thuis. Hij heeft het thuis. Ja, nee, gaat u van? Hij gaat even naar Geen. Ja, dat vind ik leuk. Zo'n lange kerel. Maar zo'n hartje van gat. Arie! Arie! De krans moet op de buitendeur. In
Nederland moeten alle mensen de kerstkrans op de buitendeur. Dat komen ze over 1 uur controleren. En Arie weet het nog niet. Nu zijt welkom. Deze lieve heer. Hij komt van al jouw hoge. Van al jouw heer. Zingen, Arie! Kies!